film. En daarom ben ik heel nieuwsgierig, hoe is het om een zeemermin te wezen? Cool, hè? We gaan beginnen. Yes! We gaan zo meteen het water in en je hebt je staart al aan. Dus je mag zo meteen heel rustig op je rug gaan liggen en proberen met lange benen te gaan zwemmen. Rustig. Ja, weer ik dan. Je gaat weer lekker op je rug gaan liggen. Reageren we, jongens. De eerste slag was zeemermin. Oh, dit is heel lastig. Hier het goed? Nou, daar zit het goed. Rustig aan, lange benen. Oké, op de rug. Maar ik vreeg mij nou wel, hoe gaat een zeemermin dan naar de wc? Want... Oh, nou is het nog zwidder. Nee, dit zit net lekker. Oké, dit is wel echt bedoeld voor in het water, want buiten het water is dit echt verschrikkelijk. Ik ging er maar in. Hoe moet je het water uit als je bijvoorbeeld naar de wc moet? Dan haal je eerst het pak van je billen af. Oh. Ja. En dan klim je eruit. Oh, dus de kerst net mooi stutten gewoon het water in. Nee. Oh, jammer. En hoe is het vaak bij die dit dan wandelen? Nou, die vinden in het begin altijd moeilijk en zwaar. En op het moment dat ze de slag pakken, dan zwemmen ze weg en dan doen ze het geweldig. Oké, dus wat zijn de voordelen van een zeemermin? Het voordeel is dat je er sterk van wordt in je benen. Oké. Het voordeel is dat je gewoon lekker bezig bent in het water. Oké, conclusie. Hoe is het om een zeemermin te wezen? Het is zwier, het is moeilijk. Zo'n stut is super onhandig buitenwetter. Maar in het wetter is het echt mega vet. En die is super snel en dan feels die heel speciaal en een echte prinses. Dus ik vind het super leuk. En als het nog nooit proberen hebt, zeker een keer van. Oh ja, vergeet ik net even te liken en te abonneren. Ik doe nog even een rondje